Ja, goeien allemaal. Welkom bij Iepen Up Live. Sugars on. Ja, het is deze keer Iepen Up Live Cute Overload. Mooi dat iedereen het shit. We hebben al je knuffels, we hebben al je beesten, vooral hoenen binder volgens mij van de joen. En het giert natuurlijk, het is Pisterdag in kwarten, dus we gaan het eens even over de schattige kant van uw prachtige dierenrijk. Dat doen we mee op allerlei manieren. Er zijn dichters, er zijn performers, mensen gaan vertellen. Er is zelfs een slang, weet ik, benauwd verbin. Die zullen we aasen ook nog. Maar eerst wil ik even mij Jim die nou op de stream zeggen en ik de meesten hier in de cel even een test doen op Mentimeter. En dan kun je hem even gaan, kun je even gaan naar menti.com 704272. Dat kan in de browser, in Chrome of in Safari of wat je ook maar op je telefoon hebt. Menti.com en het kunt u zeggen, hè? Dus thuis kun je gewoon mij doen, pak de telefoon erbij. Menti.com zo'n 704272. Lukt u dat allemaal? Is zwijgen instemmen? Blijkbaar. Kijk eens. Ja, zo langzamerhand komen mensen online. Die geven ook al hartjes. Oké, we wachten even tot iedereen wat inlogd is. Want we willen graag even een test doen. Wat is cuter? Je krijgt eerst 2 foto's te zien. En dan kun je hem kiezen. Ja, wat is cuter? Dan kunnen we even de stemming peilen in de sale en bij de meesten thuis. Wacht je nog even. Een beetje hingen. Op een noemer. Shit, er is nog weer 3 bij. Veel hartjes, bedankt daarvoor. Nou, ik denk dat iedereen zou wel wat inlogt. Shit, daar gaat het mooi omheen. Mijn meesten die het inloggen. Op een stream rint natuurlijk een beetje achter kwartiert. Nou, laten we maar naar de eerste vraag gaan. Dan kun je meesten altijd nog verder inloggen. Ja, wat is cuter? Een puppy of een kitten? Je mij nou stemmen. Nou, de kitten loopt voor. Puppy, kitten rint voor, kitten rint voor. De puppy, even wat een comeback. Nee, hè, die gaat de kitten weer. Ja. Oh, daar komt de puppy. Nou, het is hier een kittenpubliek. Even handen omheen. Waar had we de kitten stemt? Waar had we de hoen stemt? Ja, daar scheiden zich de hoenen en de kattenmeesken. Dat is al even nieuwsgierig. Nou, dat is hier natuurlijk een vrij makkelijke straightforward. We beginnen naar de volgende. Ja, een oele of een pinguïn? Dit is natuurlijk moeilijke kies, hè? Wat is schattiger, een oele of een pinguïn? Oh, de pinguïn rent heel rap uit. Het ik een hege tempo. Is ik wat jonger vanzelf? Ja, de oele, nou... Nee, dikke voorsprong van de pinguïn. Even hier in de cel, waar zitten de pinguïnliefhebbers? En wij zitten de oele-liefhebbers. Ja, je bent toch wat... Maar ik heel kwart even vreegje. Waarom de oele? Ja, weet niet, vind ik leuker. En als het nou bijvoorbeeld was geweest vos en pinguïn. Had je dan ook niet op de pinguïn gestemd? Nee, nou heb ik wel de pinguïn gestemd. Oh, dan toch wel. Oké, dus niet dat je een hekel hebt aan pinguïns. Zijn er mensen die... Binnen mensen die een hekel hebben om pinguïns? Ja, 1 iemand daar. Een hekel aan pinguïns. We gaan gauw verder. De volgende, ja. Een zeehoen of een vleermoes? En die vleermoes eet een druif. Ja. Ja, die vleermoes. Nou ja, de zeehoen rint voor. Eens even Shen. Ja, nou ja, dat is het dan. Ja, toch winst voor de zeehoen. Nou, een hele moeilijke. De volgende vraag. Ja, Jacco of Marianne? Waar is cuter? Ja. Ai. Ja, dit doet... Oh, thanks. Ja. Sorry, hè? Oké. Nou, Mike, in ieder geval even Shen waar het voor mij stemt had. Oh, daar, die hoek. Geweldig. Bedankt, skatten. Bedankt. Gratis drank. Ja. En dan de volgende. Ja, een zeekomkommer of een vlier? Ja, ook het dierenrijk. Tellen ook mee. Een zeekomkommer die ter... ja, wat doet hij? Komkommeren. Komkommer, ja. Of een vlier. Komkommertijd. Oké. Waar had voor de vlier stemt?
Hier, daar, die hoek weer. Dus mijn fans, ben ik fans van vliegen. Trouwens, waar had van Marianne stemt en voor de zeekomkommer? Daar vooron bedij. Ja, daar zitten... Oké. Zeekomkommerfans en van mij. Waarom de zeekomkommer? Nou ja, in ieder geval niet te vlooien. In ieder geval nooit de flow. Nee. Wat heb je tegen vlooien? Nou, ik denk alles wat de gemiddelde persoon er ook tegen heeft. Dat wil je niet in je huis. Niet in je huis. Heb je zelf dieren? Ja. En wat voor beesten heb je? Een kat. En heeft u wel eens vlooien gehad? Nee, ik heb wel een keer vlooien gevonden, maar ze kwamen niet van mijn kat. Nou, interessant waar ze dan wel vandaan kwamen bij jou in huis. Ja. Hebben we nog een vraag? Ja, dit is even. Mijn liefste beest is een. En dat mag je ook in het Nederlands opschrijven. Wat is uw lievelingsdier? Peter? Oké. Een kat. Een knien. Walvisje. Hoen. Omelet. Een zeekoe. Jeroen. Nijlpaard. John de Wolf. Wie heeft dat ingevuld? John de Wolf. Hier. Kijk eens. Oké. Een Siamese kat. Van wie is die? Oh, waarom specifiek een Siamese kat? Nou, dat zijn denk ik wel de liefste katten die je in huis kan hebben. Ik heb ook wel eens gehoord dat Siamese een enorme krengen wijzen kennen. Ja, dat zijn mensen die niet van gezellige katten houden. Oké. En klopt het echt dat het baasje op de kat begint te lieken of andersom? Andersom, denk ik. Wat is de Siamese aan jou? Ik ben heel aanhankelijk en kan heel druk zijn. Kijk eens aan. En heb je al verkering? Ja. Oh, goed. Nou, jongens, helaas een bezette, aanhankelijke, leuke vrouw. Mooi. Nou, dat we even een indruk van wat Jim cute vinden. Maar we laten ook het woord van Joen op een heel soort orenmeesken. En de eerste die ik graag even naar voren roepen wil, is Edwin de Groot. Daar komt er nog even een applaus. Hij zegt net al linnig. En Edwin, ik woed graag het wutje aan. Misschien maakt de microfoon nog even omheen, Dieneke. Want Edwin is een beetje Dieneke. Dieneke, mij de microfoon omheen. Nou, maar daar begin ik net om, want dat ben van niet. Ja, daar begin ik net al, dus dat ken ik hem. Oh. Dat is helemaal de techniek. Ja, daar is Dieneke ook al. Krijg je het zo los? Dan ken ik verst even op dat ik even van mijn geloof afval en één Friestalig gedicht vervang voor een Nederlandstalig gedicht. Oh. Omdat mijn lieve collega Pien, die is hier en die verstaat het Fries net zo goed. En die heeft trekken naar een kotje en dit gaat over een kot. Nou, wat ontzettend schappelijk. Dames en heren, 1 keer applaus. Take it away. Het gedicht heet Epos Poes en het boppenschrift is van P.G. Woodhouse. Is het niet prachtig hoe katten vrienden kunnen maken en mensen kunnen beïnvloeden zonder ook maar ooit een boek te lezen? Moest ik het omschrijven, dan niet als een tedere ontdekking, zoals het zien uitvliegen van 2 jonge pimpelmezen uit een altijden leeggewaand vogelhuisje. Het is meer een luid, rauwkrassend opstuiven als een troep kraaien van een binnenplaats. Het besef dat er vaart moet worden geminderd en bij de legioenen wegblijven. Zoals bij poezen als van ouds in het DNA is geëtst. Soezen, wat dagdieven en met alles aan de reet geroest. Aangezien 70 maagden of hemelse tuinen met fruit en wijn waar je geen kater van krijgt, net zo geloofwaardig als de nieuwste buikspiertrainer van Telcel. Dat al sinds mensenheugenis in de gaten hebben, die katten. En deze die gaat over een akkefietsje bij de pont naar Velsen Noord. En wat een mok, een zeemeeuw, wil net onrichtje kind onleed. Onder de reek van het stielfabriek een kwartboksen broekman, maar een ijsko. Maar mokken snaaien net alleen nog maar vis en patat. Maar het koekje nog in de hoorn, zeg ik verweest in het roen. Daarna verlen naar de groen. Us blikken troffen mekaar een amerij. Letter op het dij trof het mij, in de wind van de West-Friese polder, dat in een protte voegeloeden een kleur van weemoed hingert. De lip die zijn eigen namen klaait, het miauwkje van de moerzebieter, maar boppen al het hetzeer van de jonge Ielsliner, nog verst ons zijn onderdoekte mem. Doe wist ik wat ik sjoen hier in de moederlezen egen van de man, daar bij de pont, maar dat koekje zonder ijs. Dank u wel.
Dankjewel. Ik zit hier een beetje klem. Dankjewel voor die mooie gedichten. Wij gaan verder. Ik ken even hier tussen terug. Sorry, als je hem heel bang bent, dan moet je met zezen. Ik vind een beetje dat ik dit om heb. Mag ik dit aan de kant zetten? Zo. Ik weet net hoe verstandig dit is. Dat ik hier zit met een slang om mijn nek. Maar dat zullen we dan wel weer. Het is kind dat ik krijg eten gewoon het. Maar waar bist je? Ik ben Kobi Bakker. En dan heeft een hele speciale gast. Klopt. Deze Wianne is band aan hen. En trouwens de fact in de eyeliner. Hen broek altijd normaliter de linker eyeliner. Ja. En als er een tumor komt, dan je de rechter in werking. Alleen de rechter eyeliner had je een oestrogeen, ja. Maar die stoot testosteron uit. En daarom is het langzaam aan Wianne. Dus dit is een transgender hen. In principe wel, ja. Want hoe gedraagt hij zich nou? Eigenlijk gewoon aan de Wianne. Kraait ek, maar Hij tokkelt nou. ja, dat is rek. Maar smeerbatiert krijgt rek. Oh, nou zet hem lowen. Smeerbatiert krijgt rek. Maar je kan het bevruchten of aanlezen. Dat kan er al je net. Maar hij gedraagt hem dus wel nou echt als een Janne. Ja. Dat klopt. Heeft hij zich ook als hen gedroegen? Ja, hij was nog vrij jong toen het gebeurde al. Want hoe moet ik me dit voorstellen? De showste is dan is het een hen en dan denk je, nou ja, hè, deze gaat aanlezen. En dan ineens, wat gebeurt er dan? Nou ja, zijn kamer werd groter. Ze kregen zeer veren. Ze kregen veren om mijn nek. En toen ineens, toen werden die... Want hij shot er echt uit als een Janne. Want ik dacht, toen ik dit leesde, dit verhaal... Ik denk, nou, wat er nou komt... Een beetje een kiep in jurk, zeg maar. Een Jan in jurk. Nee. Nee, hij is echt helemaal transformeerd. Ja. Hey, ik ben wel even benieuwd, hè. Want hoe wennen deze Janne? Ja, ik ben gewoon met zijn broerke. Die gaat heel goed samen. Vjocht je net. Met wat hen erbij nog. Nou, ja, gewoon in een hokje. Ja, want dat jest dan wel eens, hè? Dat han bij elkaar, die vechten elkaar de tent uit. Maar dat doet deze dus net. Nee, deze vjocht het net met zijn broerke. Maar dat hij wel oren naast het kraaien nog oren ding? Hij probeert het zo wat te bevruchten, maar het lukt net. Wat zielig, Ijs. Nou ja, hij weet zelf net los. Heeft hij er ook last van, denkst? Nee, dat geloof ik niet. Hij doet gewoon wat heel normaal je aan de waan. Drongen, skarel, je eten. En, maar nou ben ik wel even benieuwd. Want wist je van, want daar heeft het duidelijk uitzacht. Hoe, dan ga je naar internet en dan typt in mijn kip is een haan geworden. Ja, zo had ik het wel een beetje opzacht, ja. En toen zei Google dat verhaal van die eileiders. Ik kwam, als ik het pikken voor hem, kwam ik uit. En toen ben ik op dat verhaal stuiten. Wat geweldig. Maar er zijn dus echt meer gevallen bekend, dus dat dit dus gebeurt. Ja, het is wel heel zeldzaam. Dat gebeurt heel weinig. Ja, en nou ben ik dus heel benieuwd. Ben er kerst lotgenoten? Nee. Wie is net in Friesland hier in de buurt? Nee, ik had er nooit... Zou we een oproep kunnen doen dat mensen zelf ik een transgender kip hebben? Dat je hem dan eenmaal met elkaar in contact komen? Ja, dat zou wel leuk wezen. Dat is wel grappig, toch? Heeft ik foto's trouwens van hem, dat hij toen nog hen wie? Hij? Zeg maar hij. Eigenlijk net heel vol. Ik weet nog heel bang. Want hij is nou super maak. Dus daar ik iets speciaals, maar hij heeft hem traind. Nee, eigenlijk net. Oh, hij is gewoon zo. Ja. Ja, ik hier van beetje twee hen in de studio in de midden van Friesland. En die wonen ik heel graag, die vinden dat allemaal prima. Maar dit jaar ik heel protte mensen. Die zeggen, ja, hen ben altijd zo bang. Ja, dit is een cerama. En dat lijkt ook een beetje in het aard van het beestje. Oh, er zit verschil in karakter qua kiep? Ja. Ja, sorry, kiep, piek, ik weet het niet meer. Maar dit is dus een heel aanhankelijk ras? Ja. En heeft ze daarop uitzocht, of? Ja, ik kan een beetje op de grutte. Dus ik ben net heel grut. Het liefste ras ter wereld. Het liefste ras ter wereld. Kerst hem wat beter Sjen lid, hè? Zie je dat dan wel? Ja, dat wil ik. Nou ja, denk op mijn boa. Net. Jongen. Oh, het is wel een hele knappe. Zeker. Het is een hele knappe. Maar dit is dus het liefste ras ter wereld. Ja. En daar heeft ik meer, daar heeft dus ik kiepen van. Ja. Wat leuk. En fokster ik mij? Ja, net maar deze, dat snap ik nou inmiddels, maar... Ja, een liefst beetje.
Gisteren maar naar shows? Naar het heel bot. Nou, ik vind hem echt geweldig. Nou, de zo is het net met zissen, vriend. Kijk hem ik aaien. Oh, even slang aan de kant. De zo is het net met zissen, hè? Dat is toch een vrouwtje wist. Nee. Kobi, dank je wel dat je wijzer was, Marien Wianne. En een heel, ja, net een heel hut applaus, denk ik. Dat liep me net zo. Een applaus voor de Wianne. En dan gaan we nou even naar een filmpje zien. En dat is daar op het scherm. Waarschijnlijk meteen de beken naar de andere kant op zoek naar hazelnoten. Ja, Blackie gaat al de beken. Die is al aan de andere kant. Ekkie gaat langs hier. En hier zijn we dan aan het tweede brugje. We zullen ook maar naar de overkant gaan. Kom maar verder. Nu zijn we dus aan de andere kant en dit is de hazelnotenboom waar ik het net over had. De varkensjes zijn al op zoek naar iets lekkers, maar ik ga ze gewoon een appeltje geven. Dan hoeven ze niet te zoeken. Dus dit is onze appelboom. Er hangen echt heel veel lekkere appels aan. We eten er zelf van, maar we geven ook een deel aan onze dieren af en toe. Hier hangt een lekker appeltje voor de varkens. We gaan er zo blij mee zijn. Oeps, die zou vallen. Kijk, allemaal achter de appel aan. Ja, dan gaan we nu luisteren naar Evita Bakker. Ga even de microfoon met de muziek testen. Buitelen. Eenmaal vergroeid met de tijd die van cijfers een haastige menigte maakte. Vergat een koe in het langzaam grazen dat hij zich ooit als kalf had voorgesteld. Aan het zwarte gat van zijn romp. Een meeuw schreeuwde luid over zeeën. Meeuw schreeuwde luid over zee. Dat het ooit stormen zou. Ook in mijn leeggewaarde hoofd. Ik zag een vrouwenlichaam, verzonken in de stroming van een diep gezonken zee, waar ik rustig aan mijn vlot bouwde. Gemaakt van mijn wankele bed, zodat mijn boze dromen over zee zacht aaibare vissen werden. Ik bouwde omdat alle tijd mijn dagen lengde, voordat tijd buitelend bleef buitelen. Met de tijd die van buitelende cijfers een haastige menigte maakte. Tijd buitelde met tijd. Tijd buitelde met tijd. Tijd bleef buitelen met tijd. Applaus!
Dankjewel, Evita Bakker. En ik heb een gastenboek mee. Voor wie wil, die kan er iets over mijn voordracht in schrijven. Helemaal leuk, dat gaan we doen, Evita. Wij staan hier bij de banner met Andries Bergsma. Jij hebt iets leuks voor ons. Vertel. Ja, nou, we hebben het Cat Video Fest in Leeuwarden binnenkort. Op 4 oktober, Dierendag. 70 minuten lang kattenfilmpjes op het grote scherm in Sliekerfilm. 70 minuten lang kattenfilmpjes. 70 minuten lang alleen maar kattenfilmpjes. En hoe moet ik me dat voorstellen? Nou ja, wat je normaal op YouTube kijkt, of waar ook maar dan. Al die filmpjes met al die compilaties daarvan zijn de beste van de wereld, zeg maar. Door het Cat Video Fest. Een fenomeen uit Amerika trouwens. Bij elkaar geveegd en er is een mooie compilatie van gemaakt. Met dus de domste, de slimste, de schattigste, maar ook de lelijkste katten. Maar gewoon, gewoon 7 minuten lang met z'n allen bulderen en genieten van kattenfilmpjes. Ja, en je hebt een trailer meegenomen en daar gaan we even naar kijken. Als het goed is. Ja. Hartstikke leuk, het ziet er geweldig uit. Ik zag nog iets over een goed doel. Ja, de opbrengst gaat naar Dierenpension De Wissel. Dus het is niet alleen genieten van filmpjes, maar het is ook meteen een mooie stimulans of financiële bijdrage voor De Wissel. En waar konden we dit ook alweer allemaal zien? Ja, Sliekerfilm, vrijdag, Dierendag, 4:15 en de andere is om 7 uur. Ah, helemaal top. Jongens, allemaal heen. Hartapplaus. En ondertussen begeef ik me richting muziek. Want we hebben bij Iepen Up Live ook altijd muziek. Ik hoop niet dat je heel bang bent voor slangen. Nee, dat is... Ik dacht wel, ze gaan me een leuke vraag stellen. Maar nou zie ik inderdaad wel wat ik tegen Mo van verder heb. Ja, maar volgens mij, ik weet niet waar zijn hoofd zit, maar... Ja, achter je. Oh, nou ja, goed. Ik blijf rustig praten. Jullie zijn Nancy en de Sinatra's. Ja, klopt. En we gaan muziek van jullie horen. Wat gaan wij horen? Ja, we gaan vanavond in ieder geval 2 nummers spelen. En het eerste nummer is ons eigen nummer. Dat is Semayim Ha. Te vinden op YouTube en Facebook, wat je maar wil. En het tweede nummer is van Rudy Karel, De Hoogste Tijd. En we spelen eigenlijk van alles wat. Dus we hebben nu een Fries nummer en een Nederlands nummer. We hebben ook een Franstalig nummer en uiteraard Engelse nummers. We spelen eigenlijk van alles. Maar vanavond dus deze. En ik ben nog wel heel even benieuwd, want het gaat natuurlijk vanavond over dieren. Ja. Wat is jouw favoriete dier? Ik heb erover nagedacht en ik ben eruit. Het wordt de paradijsvogel. De paradijsvogel? Ja. Oké, waarom? Omdat hij en heel mooi is, maar ook vooral een heel mooi, vooral het mannetje zo'n mooi ritueel heeft om zijn vrouwtje te krijgen. Dan gaat hij zo mooi dansen enzovoorts. En dan, ja, dat vind ik mooi. Danst jouw man? Oh, die vraag had ik nog niet verwacht. Hij kijkt niet, dus nee. Oké, een heel verstandig antwoord. We gaan luisteren. Nancy en de Sinatra's. Even wachten nog, de microfoon is nog even weg. Wat is er los? De microfoon is er niet, blijkbaar. Oh, dat zingt een beetje lastig, hè? Ja, dat zingt lastig. Nou, zingen lukt wel. Ja, nou ja, dat gaat nog een keer. Ja, leuk. Leuk, Hoeg. Heb jij een leuk? Wat is jouw lievelingsdier? Nou, volgens mij komt hij daar al aan. Ja, het komt goed. Ja, het komt allemaal goed. Gevonden. Ja, lukt dat allemaal zo? Top. Nog 1 keer een heel hard applaus. Nancy en de Sinatra's. Het is oernacht.
gebeurt nog. Maar ik hoeg hem echt net meer. Al dat gezeur hoe wie dan te dik, dan te fijn. Van wie is dat voorbij? Al dat geklein gedachten die niet goed genoeg. Ze redt harder maar mij. Ze mij hem houden. Ja. Ze kunnen hem krijgen. Het wachtje jongens in bed. Oh, wat kan dat vaak voor? Zien stappen terug het huis. Het slaan van het door. Zien gelieg, zien gefly, gefantaseer en gedraai. Zien gezwet, hoe zien ex, zien sixpack, zien seks. Zien motors, zien truien, zien romantisch gebuien. Zien whatever. Oh, ze mij hem houden. Ik hoeg hem echt net weer te zien. Hey, ze kunnen hem krijgen. Ze shoppen wat ze er mij kan. Ze kunnen hem krijgen. Ze shoppen wat ze er mij kan. Ha, ik wat in hem schoen. Ja, net dat nog wit. Zien slappe gepraat. Zien sokken, zien zwit. Zien Mercedes, zien maten, zien moppen, zien op. Zien gepraat hoe het werkt, al wat hier te drop. Zien kennis van keus, zien zittinerie. En het een op de brood, iets aan grut verstaan niet. Ja, ik ben het goed zet, zien geprut in bed. Zien gelieg, zien gefly, gefantaseer en gedraai. Zien gezwet, zo zien ex, zien sixpack, zien seks. Zien whatever. Woehoe! Applaus, dankjewel Dank u, Nancy dank u. en de Sinatra's. We gaan verder met een dichter. Op het podium staat inmiddels Henk Richter. En Henk, doe hast ik een filmpje bij die. Ja. En dan gaan we nou even naar Sjen. De panda was een grote jager, rennend door de bergen van Kindling. Met grote poten ving hij spelend vogels, vissen en ander vlees. Opeens, over de loop van miljoenen jaren, overviel de panda een gelading schaamte. Al het geren, al dat geheig, al dat geweld voor een stukje voer. En het was toch ook wel barbaars, dat hongerige plukken aan een geraamte. Zo evolueerde de panda wat en eet nu alleen nog maar wat bamboe. Zwervend door de bergen van Kindling. Maar toch vooral in de dierentuin achter gekscherende stukken tralie. Koudt hij op meters van het groene ding, dat weinig tegenstribbelt en weinig voedt. De panda speelt al lang niet meer, zit op zijn reet en houdt zich afzijdig. En plant zich ook niet echt meer voort. Er valt niks meer te veroveren, behalve soms een losse vlodder. En aan zijn voeten ligt zijn zoon, dromend over de bergen van Kindling. Van de frisse lucht laat hij een nies. Zijn vader schrikt zich de vinkertering van zoveel plotselinge activiteit. Hij was zijn nageslacht al helemaal vergeten. Heeft hem niks meer bij te brengen. Iedereen kan zitten en bamboe eten, daar heb je geen ouder voor nodig. Wat zou ik hem graag meenemen naar de bergen van Kindling? Rennend door de bamboebossen slaan we vissen uit de rivier en jatten eieren uit een nest. Je zult zien dat onder zijn zwarte en witte vlekken rode en gouden haren tevoorschijn steken. Steeds meer. De panda staat op, is de wilde man van dit bos en eet verdomme geen bamboe meer.
Applaus, Henk Richter. Dankjewel. Inmiddels ben ik aan de andere kant weer beland. En ik sta naast Jonathan Lijns van Repticura. Zeg ik dat goed? Ja, dat klopt. En wat doe jij precies? Nu, wij verkopen reptielen als huisdier. Er zijn nog steeds heel veel mensen die niet weten dat je reptielen als huisdier kunt nemen. Natuurlijk moet ik er wel bij zeggen, bij elk huisdier die je in huis neemt, moet je goed weten wat je in huis neemt en wat je doet. Maar reptielen kunnen ook heel goed als huisdier genomen worden. Vind je? Je hebt al de hele tijd een slang om je nek, dus ik denk het wel. Ja, want het verbaast me. Ik heb dus al eigenlijk de hele tijd vanaf het begin die slang om mijn nek. Maar op een of andere manier wordt het toch een soort gezellig. Ja, zeker. Ik zeg altijd, ze horen gewoon bij de familie, zoals een hond en een kat. En je kunt er lekker mee een serie op Netflix mee kijken, zeg maar, terwijl je ze lekker aan het knuffelen bent. En ze hebben ook niet heel veel onderhoud nodig. Nee, want ik ben wel even benieuwd. Kijk, ik vind dit nou best wel leuk. Maar wat vindt, hoe heette die ook alweer ervan? Wie? Deze boa constrictor, nu, ze tolereren ons, zeg maar. Ze zien ons niet als bedreiging. Daarom vinden ze het ook niet zo lang als de gewenste temperatuur maar in de omgeving ook goed is, want het zijn koudbloedige dieren. Dus kunnen ze niet zomaar eventjes mee naar buiten nemen, zeg maar. Dus de temperaturen moeten wel gewend zijn. En zolang als de temperaturen gewend zijn, hij krijgt zijn eten en zijn drinken, is er eigenlijk weinig aan de hand. Ja, want nou ja, hij tolereert mij. Ik vind hem wel gezellig. Krijgen we dan wel een band? Uiteraard krijg je wel een band, ja, zeker. Dat merk ik ook, omdat ze steeds ook naar me toe willen gaan. Ieder persoon straalt er een soort van unieke energie uit, zeg maar. En nou ja, ze weten wel degelijk wie ik ben. En bij mij voelen ze zich ook veilig, zeg maar. Dus dat voelen ze wel degelijk, ja. Ja, en wat eet hij? Deze krijgt ratten. Oh, oké, dat valt mee. Dus ik hoef geen antilopen te schieten. Nee, gelukkig niet. Die kun je gewoon ook diepvries kopen en vriezen volstoppen met ratten. En 1 keer in de 2 weken haal je er eentje uit om dooien. Die geef je aan de slang en het is weer opgelost. Moet je niet verwisselen met de frikandellen. Wat ligt daar op jouw schouder? Dat is nog een baardagaam. Een baardagaam uit Australië. Dit is dan weer een insecteneter. Deze eet kakkerlakken, krekeltjes en sprinkhanen bijvoorbeeld. En dan heb je nog een schildpad. En schildpad zijn weer voornamelijk groenteeters. Dus deze eten gewoon sla, andijvie en dat soort spullen. Ja, en over schildpadden, maar dat geldt voor alle reptielen wel een beetje. Jij zegt net, je moet goed weten wat je in huis haalt. Wat voor advies geef jij mensen als ze een reptiel willen hebben? Niet alleen als ze een reptiel willen hebben, maar bij elk dier lees je goed in. Ik bedoel, als je geen zin hebt om te gaan wandelen met de hond, moet je ook geen mechelaar of een husky nemen natuurlijk. Dus dat is bij deze dieren net hetzelfde. Wil je er wel een beetje moeite voor uitnemen, dan kun je al een iets moeilijker dier nemen. Wil je er weinig moeite voor uitnemen, dan doe je iets makkelijker dier. Maar alsnog, bij elk dier dat je neemt, heb jij de verantwoordelijkheid erover, zeg maar. Dus je moet ten alle tijden wel goed weten wat je doet. Ja, want die schildpadden, nou ja, niet per se deze denk ik, maar die worden ook heel vaak uitgezet in het wild, hè? Ja, dat zijn dan voornamelijk de waterschildpadden, zeg maar. En dat vind ik ook heel jammer. Dat zijn invasieve exoten. Dat houdt dus in dat het dieren zijn die niet hier vandaan komen, maar wel hier kunnen overleven en onze eigen diersoorten en plantensoorten in bedreiging kunnen brengen. En die zijn dan nu verboden omdat mensen niet weten wat ze doen en het wordt te groot en ze krijgen ook niet de juiste informatie erbij, zeg maar. Nu in 2020 moet elke dierenwinkel een vakbekwaamheidsattest hebben voor hetgeen wat hij verkoopt, zodat hij in ieder geval niet meer kan zeggen dat hij er niks van af weet of leugens kan vertellen, zeg maar. Wat ik een heel goede zaak vind. Maar die schildpadden die zijn verboden, terwijl ik klanten heb die al 31 jaar, 30 jaar die schildpadden hebben. Het is altijd goed gegaan, maar ja, die worden dus ook gestraft. Oké. Ik zie jou trouwens steeds, je kriebelt die baard te gaan. En je zei net ook tegen mij dat ik hem, ik weet niet waar zijn hoofd zit, dat ik hem onder zijn hoofd moest gaan kriebelen. Vinden ze dat nou echt leuk? Hoe merk je nou dat hij dat leuk vindt? Ja, lichaamstaal. Dat is natuurlijk heel belangrijk naar hun lichaamstaal kijken. Als een baardegam, als je hem aait en hij sluit zijn ogen en doet verder niks, dan is je lekker aan het genieten van je. Kun je hem een beetje beter laten zien? Want hij ligt, nou dat vond hij minder leuk, maar dat hij zijn ogen dicht doet? Even kijken, ik weet niet of hij nu zin in heeft, want nu zit hij op de schildpad natuurlijk. Maar heel soms, als je hem aait, dan sluit hij zijn oogjes en dan gaat hij lekker genieten, zeg maar, van je geaai. En dat is iedereen die er met de slang, die zal niet zijn ogen sluiten, maar die blijft lekker zitten. En dan kun je hem eventjes lekker kriebelen, even lekker aaien. Ze geven ook heerlijke massages trouwens, slangen. Oké, zover ben ik nog niet helemaal, geloof ik. Ik vind hem vooral heel zwaar. Er zijn ook heel veel mensen die vinden dit nou heel onnatuurlijk. Dat je zo'n beest uit de tropen hierheen haalt. Ja, kijk, onbekend is onbemind. Dat zeker moet wel weten wat je doet. Niet vergeten, ook zo met dierentuinen. Heel veel mensen zijn, of sommige mensen zijn ook tegen dierentuinen. Maar die dierentuinen zenden namelijk om kweekprogramma's over
te brengen met andere dierentuinen over de hele wereld, zodat bepaalde diersoorten niet met uitsterven bedreigd worden, zeg maar. Dus wij houden ze in leven. Onze dieren die kunnen niet echt overleven in het wild, maar als je het goed doet in je huis, in je terrarium, dan kan zo'n diertje heel oud worden en heel gezond zijn. Wat vind jij het schattigste reptiel of het schattigste dier wat je verkoopt? Nou, dat vind ik zo'n moeilijke vraag. Dat is echt zo'n moeilijke vraag. Ik vind ze allemaal... Ja, ik heb geen voorkeur. Nee. Ik wil nog even naar 1 beest toe. En dat moeten we even hier naartoe, geloof ik. Dat was een heel speciaal beest. Ik zie iemand heel hard wegrennen achter mij. En ondertussen stop ik even dit weer terug waar het hoort, want dat wordt eruit gewurgd. Wat is dit? Dit is de sissende kakkerlak uit Madagaskar. Het is namelijk de enige kakkerlak, of een van de weinige kakkerlaksoorten die kan sissen en die zo groot wordt als de sissende kakkerlak uit Madagaskar. Nu zijn er altijd wel mensen die willen een huisdiertje hebben wat niemand anders heeft. Nu ga jij maar eens even rondvragen wie een kakkerlak als huisdier heeft. Heel weinig mensen. Maar deze kakkerlak die voer ik niet aan mijn dieren, maar die houden we echt als huisdier. Oké. En maar wat ook. Sorry, vergeef me dat ik hierom moet lachen, maar hoe hou je dit? Heel simpel, ook in een glazen bak in terrarium met voldoende bodem, een warmtemasje zodat ze de juiste temperatuur hebben en het eten en drinken. En dat is het eigenlijk. Oké, ik vind het heel bijzonder, dat geluid vooral. En van een slang snap ik dat je dit om je nek doet en dat je naar die baard te gaan. Maar wat doe je hiermee? Nee, ik zeg altijd, je bent dierenliefhebber of niet. Ik hou zelfs van een pissebed of een vloo, zoals daar straks zeg maar. Alle dieren hebben eigenlijk een nut in deze wereld. En elk dier, als je ze leert kennen, is het eigenlijk helemaal niet zo eng dan dat je het eigenlijk niet kent, zeg maar. Dus zodra je je dieren leert kennen, ook met sissende kakkerlak en kakkerlak, vind ik heel fascinerende dieren en zijn hele leuke dieren en ze eten hun troep op. Wil even iemand iets zeggen, geloof ik? Hallo? Iemand zich ermee bemoeien? Nee, maar ik vind het heel bijzonder, want ik heb hem dus nu een poosje om. En ik ben wel met je eens, en het kan nu heel gek overkomen, dat je er dus inderdaad een band mee opbouwt. Ja, uiteraard. Natuurlijk, je moet er wel voor openstaan. Maar sommige mensen houden niet van katten, andere mensen houden niet van honden, andere mensen houden niet van slangen en dan wel weer van een baarlichaam misschien. Maar zet je open voor bepaalde dieren, ook al wil je het niet kopen, zeg maar. Als je er gewoon erover openzet en even kennis mee leert maken, dan ga je zien dat het niet zo eng is als het lijkt. Natuurlijk, je moet ook niet zomaar een hondje aan aaien die je niet kent. Idem dito met een slang. Je moet wel zien dat je je dieren goed kent voordat je ze ook door iemand anders laat benaderen, zeg maar. Ik zie wel dat hij jou herkent. Hij reageert je op zijn naam? Nee, slangen zijn doof. Dan gaat dat wat moeilijk. Jonathan, ik wil je heel hartelijk bedanken voor dat je hier bent met je dieren. En een heel hard applaus voor Jonathan. Want ja, die slang is toch doof. En wij gaan door met een dichter die op het podium staat. En dat is Sipke Schiffert. Sipke, take it away. Oké, dank u wel. Goeie jongen alweer. Het eerste gedicht draag ik op aan Marianne Thieme, die het orenweek Tiesje de Tweede Kamer verliet. Een simmerjong in de tuin. Onder het barbecuen waard praat oer Kasper, een collega op het werk. Die hier last kregen van een nekken, ging naar de dokter, naar de fysiotherapeut, naar een chiropractor. Niet hulp. De klachten namen alleen maar toe. Uiteindelijk werd in het ziekenhuis ontdutsen dat er longkanker hier met kwaadaardige uitschietingen. Elke nien in de tuin vond het verschrikkelijk. Kasper hier nog een jaar hier en 2 jaar te leven. Net lang, maar altijd nog minder kwaad, denk ik, als de meeste dieren leven hebben die ze op dat stuit opeten en van wat een hele protte naar alle gedachten het daglicht nooit schoon ha. Daar, hier, net in het oor. Het tweede gedicht, ik ben een hondenman, maar dit is een korte gedicht. Roodje.
Aanst ging ik voort. Dan zul ik een soort verdriet ha, omdat sto zo leef bist. Het loede spin, de talloze kopjes en kroepekers. Wat zul ik die missen, liet Stiegerke? Die warme bulgje, jongs, behagelijk in mijn skutte. Omdat sto zo leef bist, zul ik goelen als ik voort ben. Maar Roodje, Iris kom ik weerom. Dan zist wen jonken mij sliepen op mijn kessen. En als ik dan snorkje, zist ook denken dat ik spin. Neert, kan dus daar nog skieren. Ik kom weerom, liet Stiegerke, omdat sto zo leef bist. Dat weer. Sipke de Schiffert. Dank je wel. Wij luisteren naar Nancy en de Sinatra's. Geef me nog een laatste biertje, voor je me de kroeg uitsmijt. Ik wou nog even afscheid nemen, al is het ook de hoogste tijd. Morgen zit ik ergens anders. Je bent me weer voor heel lang kwijt. Ik weet al wat de klanten zeggen. Het werd ook wel de hoogste tijd. Je vindt nergens op de wereld ooit zo'n stamcafé als dit. Zo gezellig, zo gewoon, maar ook zo gek. Ik zal ze missen, al die mensen, al die meiden, iedereen. Ik heb al heimwee, voordat ik vertrek. Heb ik nog iets laten liggen? Sta ik bij jou nog in het krijt? Hier heb je mijn laatste tientje. Je ziet, het is de hoogste tijd. Op de wereld ooit zo'n stamcafé als dit. Zo gezellig, zo gewoon, maar ook zo gek. Ik zal ze missen, al die mensen, al die meiden, iedereen. Ik heb al heimwee, voordat ik vertrek. Ik wou nog graag wat blijven hangen. Maar het kan niet tot mijn spijt. Nee, ik heb nog niet de hoogte. Maar je ziet, het is de hoogste tijd. Woe, Nancy en de Sinatra's, dank je wel. En we gaan weer luisteren naar een gedicht van Ineke van der Heijden. Take it away. Ik ga beddenveskes oerbesten. En ze komen uit Broek, mij boesten. Zwart in de hoen, hard de wacht. Sjucht een kat in de nacht. Wiet is de kat,
Miauwkut mal, sjucht een rot in een stal. Bruin is de rat, iets van het voer. Dat mij net, van de boer. Waf, zei het hong. Mauw, docht kat. Gauw vlucht rot uit de stal. Hindrek hong. Hindrek hong is net zo'n. Hast de zeer buik, was de warme kruk, was koesen in een koer. Doe maar, dan gaat het wel weer oor. Douwen, douwen. Dikke grieze douw. Wat dost u nou? Net zo schrikken. Meest wel pikken. Ik heb voer voor die. Krieg eens nog meer van mij. Nog een handvol. Doe meest het wel. Er komen al je douwen aan me heen. Ze fladderen. Ze eten. Ze rennen. Ineke van der Heijden, dankjewel. Wij gaan weer even naar deze kant. Want ik heb hier naast me staan Barbara van der Weijden. Welkom. En we gaan eerst even kijken naar een stukje van een filmpje wat je hebt meegenomen. Ja. Wat zien we hier? Dit is het particuliere asiel waarmee ik samenwerk in Roemenië. Je ziet dat er heel veel honden zitten. Het zijn er in totaal ongeveer 150. Deze honden hebben geluk. Wonen in een asiel waar het voor Roemeense begrippen redelijk goed is. Je ziet mij daar foto's maken van honden die er zitten waarvan wij denken dat ze kans hebben om geadopteerd te worden. Daarvan maken we filmpjes en wij bemiddelen dan op kleinschalig naar Nederland, België en Duitsland. En buiten dat proberen we natuurlijk geboortebeperking te realiseren. Hè? Dat er minder hondjes geboren worden. Ja, want je bent van een stichting? Ja, Barking Romania. En ik doe dit ongeveer 10 jaar nu. En je ziet er wel verandering hoor, want iedereen zegt van ja, dat is nou eenmaal zo in het land van de herkomst, moeten ze het maar oplossen. En dat verandert toch nooit, maar ik zie wel degelijk verandering. Wat moeten ze oplossen? Sorry, want ik onderbreek je even, we zien zielige honden. Nou ja, er is een grote zwerfdierenproblematiek, met name zwerfhonden, omdat de mensen vinden dat aan een gewone zwerfhond, een kruising heb je niet zoveel. Ze zorgen beter voor hun kippen daar dan voor hun honden. Aan een kip heb je meer dan een zwerfhond. En er is ongeveer sinds 7 jaar nu is er mag je daar honden gewoon doodmaken. Dus je mag honden mishandelen, je mag honden doodmaken, je mag honden geen eten geven. En dat is vreselijk. Dat was voor die tijd nog een soort bescherming voor de honden. En in 2013 is die wet er gekomen. En toen zijn wij eigenlijk voor die tijd al gaan zorgen dat er dat honden in ieder geval in veiligheid gebracht kunnen worden. En sterilisatieprogramma's opgezet, zodat de problematiek daar ook aangepakt wordt. Want je hebt het specifiek over Roemenië. Ja. Maar als ik in Griekenland op vakantie ga of ergens anders, dan zie ik heel veel zwerfhonden. Waarom kies je specifiek Roemenië uit? Nou, specifiek, ik ben begonnen met zwerfhonden in Griekenland. Omdat Roemenië wel het ergst is volgens mij. Het is, ze zijn daar niet beschermd. In Spanje en Griekenland zijn de asielen veel beter dan in Roemenië. In Roemenië heb je nog echt dodingstations. Je zal straks een foto zien van een hondje wat uit een dodingstation is gehaald. In dodingstations krijgen ze gewoon geen eten meer. Worden ze uitgehongerd totdat ze vanzelf doodgaan. Omdat dat het goedkoopst is. En er zitten duizenden honden in een asiel. Dat is echt vreselijk. En dat zie je in Spanje en in Griekenland niet. Oké, dat is de specifieke reden. Ja, dat is het grote verschil.
Ja, want ik ben wel benieuwd hoe die honden zitten dan in het asiel, maar die komen ergens vandaan. Hoe werkt dat precies? Kom je ze ook wel tegen? Of vind je ze? Of worden ze gemeld? Of... Ja, allemaal. Van alles eigenlijk. Ja, meestal, zoals dit is een heel mooi voorbeeld. Dit zijn wij zelf. We komen bij een benzinestation om te tanken. En wij zien deze 2 pupjes die net 10 minuten daarvoor zijn gedumpt. En dan, ja, wat doe je dan? Mensen zeggen dan, ja, je kan niet alle hondjes redden. En je moet dan gewoon doorrijden. Ja, sorry, ik kan het niet. Als ik die 2 pupjes daar zie, dan kan ik dus niet doorrijden. Dit is mijn collega Nicole, andere collega Roxanna. Daarmee werken we samen. En dan nemen we dus de pupjes mee, brengen we in veiligheid, zorgen dat ze gezond blijven en proberen we baasjes te zoeken voor ze hier in Nederland. En, want jullie bieden ze ook aan ter adoptie, die honden. Ja. Hoe gaat het in zijn werk? Want je bemiddelt, maar je zegt in Roemenië gaan ze daar helemaal niet zo goed mee om. Hoe werkt zoiets? Je hebt een hond en dan? Nou, ja, je hebt nog geen... Ja, ik heb een hond. Ja, precies. Ik heb een hond en daar adverteer. Ja, ze hebben daar een hond en je hebt hier een baas. En hoe gaat dat dan? Nee, ze komen eerst bij ons in gastgezin. Of niet bij ons, maar bij mijn gastgezinnen, zeg maar, komen ze eerst, zoals Itam bijvoorbeeld. Die komt in gastgezin, daar worden ze gesocialiseerd. Ik noem het als inburgeren. Ze worden ingeburgerd op basis van wennen aan het verkeer, wennen aan de fietsers, de gebruiken, uitlaten. Hè, wat heel veel honden nog spannend vinden als ze naar Nederland komen. En vindt het überhaupt, hij vindt het überhaupt wel heel spannend volgens mij. Nee hoor, hij zit gewoon naar buiten. Oh, hij zit gewoon naar buiten te kijken, veel leuker. Was hij er ook zo slecht aan toe? Nee, Itam heeft geluk gehad. Itam heeft wel altijd buiten. Nou, dit is bijvoorbeeld heel erg verschrikkelijk, zo vinden we ze. Dat zijn honden die ooit geslagen zijn, geschopt en gewond op straat zijn achtergelaten. En die wonden zijn gaan ontsteken, komen allemaal maden in. En dan proberen we ze medische hulp te bieden. En vaak lukt dat. En soms ook niet. Er zijn ook hondjes die gewoon doodgaan. En dit is een foto van ons sterilisatieprogramma. Ja, want daar ga je binnenkort weer voor naar Roemenië, begreep ik ook? Ja, over 2 weken hebben we een sterilisatiemarathon. Alle hondjes die we bemiddelen, daarvan gaat een groot deel naar het sterilisatieprogramma. Omdat we dan daar ook ter plekke kunnen helpen. En dan hebben we een sterilisatiemarathon en dan gaan we achter elkaar dagenlang steriliseren met de plaatselijke bevolking die helpt. De plaatselijke bevolking die komt dan de honden brengen. We werken samen met een dierenarts die een verdovingspijl heeft voor de angstige honden. Die wel ieder jaar 2 nesten krijgen, maar die je niet kan vangen met een vangkooi of zo. Dus dat is een hele operatie, maar wel heel doelgericht en effectief. Ja. En hoe betalen jullie dit? Niet. Nee, we betalen wel, maar we hebben, wat ik net zei, een groot deel van de opbrengst van de adoptiekosten gaat naar het sterilisatieproject. We krijgen natuurlijk wat geld voor de honden en we zijn afhankelijk van sponsoren. Klein oproepje? Ja, bij deze. Bark in Romania. De rekeningnummer weet ik even niet helemaal. Heel slecht. Maar dat kun je googlen? Ja, kun je googlen, ja. Nee, we doen echt... we bieden medische zorg, sterilisatieprogramma's, bemiddeling, kleinschalige bemiddeling. En we zorgen voor, als het lukt, als we geld over hebben, voor voer voor de honden in het asiel. Laatst hebben we nog enorm veel, een hele mooie donatie gekregen met heel veel vlooienmiddelen bijvoorbeeld. Gaat allemaal naar Roemenië. Ook voor de honden die nog op straat leven, die echt doodgaan van de jeuk, van de teken, van de vlooien. Dat is vreselijk. Dus als we daar zijn, dan doen we ook alle honden die we tegenkomen, proberen we dan te ontvlooien, zodat ze in ieder geval een jeukloze zomer hebben bijvoorbeeld. Ja. Oh, wat goed. Hey, en ik heb nog 1 vraag, want je haalt toch een hond uit Roemenië in huis als je zo'n hond adopteert. Ja. Kunnen ze over het algemeen goed aarden? Want ik denk als er nu mensen kijken en die denken van, goh, dit lijkt mij wel wat. Ja. Kunnen ze over het algemeen goed aarden? Over het algemeen wel, maar het kost tijd. Ja, het zijn vaak, zeker de honden uit Roemenië, het zijn vaak honden met een rugzak. En wij zeggen ook altijd, het zou heel fijn zijn als die honden geplaatst worden, bijvoorbeeld bij een andere hond, bij een stabiele hond, bij mensen met hondenervaring. Het zijn vaak geen beginnershonden en ook geen honden die leuk meedraaien in een gezinnetje met 4 kinderen. Daar moet je geen Roemeense hond willen zetten, zeg ik altijd. Eerlijk. Ja. Nee, nou ja, goed. Dat is goed om te weten. Want zoals ik deze ook zie, die is hartstikke rustig en die vermaakt zich prima. Ja,
Ja, nou ja, ik heb hem natuurlijk niet voor niets meegenomen. Want ik heb nog 800 thuis en die kunnen allemaal niet mee. Ja, precies. Dus het is wel... dit is wel een uitzondering. Zo makkelijk, zo issueloos, dat is een uitzondering. Laat ik daar eerlijk in zijn. Maar aan de andere kant zijn het hele bijzondere honden, vind ik. Ik heb ook Nederlandse honden gehad. Die op een bepaalde manier heel dankbaar zijn. Dat merk je aan alles. Je zit er je echt aan te kijken van... nou, ik sloop dat kussentje niet, want ik ben zo blij met mijn huisje. Dus ja, je hebt een heel speciale band met buitenlandse honden, vind ik. Maar ja, ik ben verliefd op ze, dus. Ik wil jullie heel veel succes wensen met de stichting. En ik wil een heel hard applaus voor Barbara. En natuurlijk ook voor... Hoe heet ze ook nou ook weer? Itam. Voor Itam. Applaus. Wij gaan weer richting podium, want daar staat inmiddels Mees van Rijswijk. En die heeft een filmpje en die gaat een gedicht voorlezen. Food. You know, I just couldn't stop thinking about it. Yeah. So, yeah. So, you know, I went to the fridge and I opened up the meat drawer. You know what the meat drawer is, right? Yeah. What was in there? Well, I'll tell you what was in there. You know that bacon that's like maple? It's got maple flavor. The maple kind, yeah. Yeah, so Yeah. I took that out and I thought, Yeah. I know who would like that. Me. So I ate it. Oh, no. You're kidding me. Nope. Not kidding. You know, I also noticed there was some beef in there. Yeah, you know, steak, you know, juicy. Well, I ate that too. But I went back to the fridge just a few minutes ago. And I put something together really special. You're gonna love this one. I took some chicken. Yeah. I put some Yeah. put some cheese on it. And I covered it with what? I covered it with cat treats. Yeah. Then guess what? What? I gave it to the cat. Dit filmpje deed me nog wel denken aan een liedje wat ongeveer over hetzelfde gaat. Namelijk verraad, puur verraad. Dus daar is dit gedicht op geïnspireerd. Het was kerstochtend 1961. Ik weet het nog zo goed. Mijn voerbak was weer leeg. Mijn baasje zei dat ik niet bij de kat mocht komen en als ik niet ging blaffen dat ik dan wat lekkers kreeg. Hij wist ook niet waar mijn brokken waren. Hij zou in de koelkast kijken, maar omdat die kat daar lag, in de nieuwbouwkeuken, moet ik maar wat leuke hondendingen gaan bedenken. Ver weg van die kat. Maar ik had de krant toch goed opgehaald, zoals ik dat elke ochtend doe. Ik had de zaterdageditie er zelfs bij gedaan. Ik weet het ook niet, was dat dan niet goed? Ik heb heel lang voor zijn deur gestaan en niet geblaft. Waar blijft mijn voer? Het was eerste kerstdag 1961. Baasje zei, kom bij me zitten, ik heb iets leuks voor jou. Ik dacht eindelijk die brokken, ik wil zo graag die brokken. Dus daar ging ik als een schroothond. Maar wat zegt hij nou? Hij zei, sorry, ik moet je wat vertellen. Ik was net niet helemaal eerlijk, ik weet waar je brokken zijn. Maar zonder dolle, ik heb nog iets veel beters. Als je eventjes geduld hebt, dan ben ik zo weer terug. Dus daar ging hij. Hij liep door naar de keuken. Ik zat kwispelend te wachten op dat o zo goede nieuws. En daar kwam hij, met in zijn hand een lever van mijn favoriete merk. Ik kwelde nog net niet. Dus ik blafte om hem te bedanken voor dat goddelijke maaltje dat ik ook wel had verdiend. Maar hij zei, jongen toch, die lever is bedorven. Ik bracht hem naar de kliko. Had je dat nog niet gezien? Maar ik had de krant al goed opgehaald, zoals ik dat elke ochtend doe. Ik had de zaterdageditie er zelfs bij gedaan. Ik weet het ook niet, was dat dan niet goed? Ik heb heel lang voor zijn deur gestaan en niet geblaft. Waar blijft mijn voer? Even later had ik enorme honger, maar ik liet het hem niet merken, want ik ben altijd braaf. En daar kwam hij weer, met bacon op een bordje, overvloeid met maplesirup en maar stak hij in zijn mond. Mijn kwijlen stopten, mijn tong ging terug mijn bek in en ik keek naar die bedrieger, puppyoog vol ongeloof. Hij zei, oh, had jij ook iets willen hebben? Was je helemaal vergeten, je bent ook maar een hond. Maar ik had de krant al goed opgehaald, zoals ik dat elke ochtend doe. Ik had de zaterdageditie er zelfs bij gedaan. Ik weet het ook niet, was dat dan niet goed? Ik heb heel lang voor zijn deur gestaan en niet geblaft. Waar blijft mijn voer? Toen wat stapjes, wat poezelige stapjes over net gelegde tegels. Baasje draaide om. Daar kwam de kater, die godvergeten kater, met om zijn mond wat kruimels en baas schoot in de lach. Hij pakte Karel, hij aaide door zijn haren en hij keek me in mijn ogen. Ik herkende hem niet meer.
Karels tanden, die zaten vol met stukjes van mijn brokken. Nou, daar zijn je brokken dan. Maar ik had de krant toch goed opgehaald, zoals ik dat elke ochtend doe. Ik had de zaterdageditie er zelfs bij gedaan. Ik weet het ook niet. Is dat dan niet goed? Ik heb heel lang voor zijn deur gestaan en niet geblaft. Waar blijft dat voer? Het was tweede kerstdag, 1961, baasje weet het nog zo goed. Karels hok was leeg en ik zei dat hij in de koelkast niet mocht komen. En als hij dan niet blaffe, dat hij dan wat lekkers kreeg. Woe! Mees van Rijswijk, dankjewel. Op het podium zit inmiddels Kees van der Meer. Kees, je hebt een filmpje bij je. Daar gaan we eerst even naar kijken. Oh, wat schattig. Ik kom er even bij staan. Want we gaan het hebben over beestenveskes. Ja. Ja, Kees. Du hast het net van een vreemde, begreep ik. Nee, dat klopt. Dit veske is van ons huid, Hendrik van der Meer. Het allereerste benneveske, beste benneveske wat de skreun had, wie Kees Kikkert. In 1973, dus al aardig wat jaren lien, kreeg hij de vraag van Omroep Friesland, was nou misschien veskes van ons maatje. Wie namelijk hadden we een bennenprogramma en daar hier hij kritiek op leveren. En je zei van, ja, het kan wel wat oors. Nou, zeiden ze, nou Hendrik, doch het dan zelf. Nou, hij zei, prima, doch ik. Toen had hij het eerste vers gemaakt, Kees Kikkert, kwekt zijn nuwer. Zijn tongen is lang net zuiver, zijn mem die kwekt hem voor. Hij had nog Kikkert koor. Dus een heel simpel lieds verske. En nou begreep ik dat daar ik wel wat mij dorst, om dat eens de erfenis van hem had trots aan. Klopt het. Per Jalien heb ik... Ooit weer mijn zinverskes ben ik weer op nij aan de gang. En ja, die waren al heel oud. Dus we dachten, laten we zien hoe we ze naar deze tijd hellen kennen. Nou, dat weer ingewikkeld. Want ik dacht, ik neem even wat boeken mooi van... Ja, dit boek heeft hij vol schreeuwen. Dit boek heeft hij vol schreeuwen. Dus dat ben ik denk Marco's van ik denk 250 verskes of zo. Dus hij heeft een heel soort maken. Maar toen kwam Ties Watman en die had toen een boek maken, De Beste Boel van Omke Roel. En misschien ken je hem dat verhaal. Dat gaat door een man, dat is een beste vreun. En die is sablied met alle best niet zei, kom er maar in, kom maar bij me wennen, is prima, maak het mij net uit. En op dat rent wat uit de handen, uiteindelijk zit je op het dak. Nou, dat is wat man uitbreide, maar nog meer verhalen. En toen heb ik daar bij al die verhalen, heb ik de veskes van ons huid in naar Joske gegeven. Ja, want wat moest dan aanpassen aan zo'n veske? Want hij is dan een veske en wat past dan aan de moderne tijd? Ik let even wat jij is dat goed? Dat is helemaal goed. Van mij hebben die daarvoor hier precies. Nou, aanschouwen litten. Ik let eerst al even iets jaren. Uw hele familie heeft al die veskes gezongen. Ik. Dus ja, ik dacht, ja, kom er net onderuit, je maat wat jaren wat ik zongen heb. Het veske heel je bij. Ik ben denk een hier of zes. Koe krek, een beetje praten. Nou ja, zo klinkt het dan. Bij, Ilje bij, hoepel op, geer wij. Ik wil net een stek van die. Bij, Ilje bij, hoepel op, geer wij. Kom stond
bij Ilje bij, hoepel op, geven wij. Nou krijg een met van mij. Eigen schuld, dikke bul. Oh, wat schattig. Moest dit wel vroeger of moest dit? Ja, dat weet ik natuurlijk net meer. Het weer gewoon, we doen het al jaren. Al mijn broers en zusters hebben die versjes zongen. Het weer wel grappig. Ja, u zei die joeg les op het Pabo. En dus hij doen dit soort dingen wel maar zijn studenten dat die het zongen. En toen werd een keer vakantie. En ja, dan moest er een versje komen. En toen zei hij, nou ja, wist wat, Osma dus ben dat met wel. Nou, en zij is een beetje kaam. En dat was terug Omroep Friesland, die vond het hartstikke leuk. Dus ja, ze mijn broers en zusters en zij hebben er al een keer inrollen. Ja, dus ja. Dus je mij alle keer wat inzong? Ja, alle keer, ja. Wat leuk voor het familiearchief. Ja, zeker. En ja, wat ik dan stiekem nog wel heel leuk vind, is dat dan mijn dochter daar nog weer mijn vierde keer van zelfs. Want die zongt de vernijde ding niet? Nee, Safir is nog net, maar die zongt wel de versjes van uw huid. Oh, wat schattig. Dus gewoon thuis als zo'n badje is. Ja, want we hebben nog meer. Want we hebben dingen op tafel liggen. Meestal liggen allerlei papieren op tafel. Die mag je hem er even bij pakken. Er liggen A4'tjes op tafel. Onder de knuffels. Ja, dan liet ik eerst even wat jaren. Ja, dan kan iedereen ondertussen even de A4'tjes pakken. Ja, wat moet je doen om dat nou naar je tijd te halen? Nou ja, dan denk je gauw aan beats en dat soort dingen. Maar je moet de kern van zo'n versje te pakken. Dus hij die is heel goed in heel goed jaren nou. Wat ben die besten? Ja, een hoen zou nog telkens woef. Een kat zou miauw. Dus maar die ingrediënten kun je aan de slag. Dus dat is wat hij doet. Nou, Wikileaks, versje. Dit is dan mijn nieuwe versie. Maar dat is wel mijn beat. Ja, dit is dus de nieuwe versie. Ja. Dit is Shik Shak Shokken. Ik ben een beer. Dit is een hele coole beer vanzelfs. Toch? Ja. Komt-ie? Dat is een hele coole beer, ja. Dus je maakt op zich keer nog even, goh, wat is dat voor beest? Hoe gedraagt hij hem? Hoe doet hij? Hoe ziet hij eruit? Ja, dus juist wat zo trots wat misschien wat wij de tikken. Ja, het is misschien wel leuk. Meestal hebben dus die songtekst. En als je hem er alle keer even bij komen steen. Dat is wel gezellig. Net alle keer zo enthousiast, komt er gezellig bij steen. Ja, en de tekst die staat hier, ik steen er een beetje voor. Ik ga even aan de andere kant van die steen. Die tekst is helemaal net nodig, want het is hartstikke simpel. Oh, nou dan doen we het maar die. Ik zong het wel een beetje voor en dan zong je met op een gegeven moment nou. Ik zong een stukje voor. Shik, shak, shokken, ik ben een beer op sokken. Jim, shik, shak. Ja, hartstikke goed, maar dat moet nou in op dik volume vanzelfs. Dus komt hij nog een keer. 1, 2, 3 en shik. Ben een beer op zak. Nog een keer. Shik, shak, shokken. Ik ben een beer op zak. Nog een shik, shak, shok. Geweldig. Het versje gaat verder. Ik ben de beer, de wiegel, wagel, wiebelbeer. Komt-ie, Jimme? 1, 2, 3 en ik ben de beer. Sjok de sjok ik hinne, het ken ik net rinnen. Sjok de sjok ik hinne, het ken ik net rinnen. Sjok de sjok ik hinne, het ken ik net. Refrein, shik, shak, shokken ik. Ja, shik, shak, shokken, ik ben een beer op sokken. Shik, shak, shokken, ik ben een beer op sokken. Shik, shak, shokken, ik zeg shik, shik, shik. Shak, shak, shak. Shik, shik, shik. Sokken. Shik, shik, shik. Shak, shak, shak. Shik, shak. Sokken.
refrein. Shik, shak, shokken, ik ben een beer op zakken. Shik, shak, shokken, ik ben een beer op zakken. Shik, shak, shokken, ben een beer op zakken. Shik, ik ben een beer op zakken. Wauw. Wie hebben we daar? Ja, dat me even dus net door Auleiden. Laten we nog eerst even een applaus voor die. Voor het veske. Ja. Want er is nog een veske. En we laten dus even net Auleiden nog. Misschien ik wel. Ik ren heel even naar het hindertij, hè? Vies dat Ja, heel best, erg? ja, best. Ik ren heel even naar het hindertij. Want er staat ineens een paard in de gang. Dag meneer. Waar hij jou bij, hè? Gerrit, hebben we mij nou. Dus ik word een vriend. En die wandelt je saai even binnen. Je dacht het gaat besten en je had de oproep en je dacht laat ik hem daar komen. Nou, we hier toen met je op de radio jet en ik zei tegen mijn kameraad, daar maar we heen met Gerrit. Dus zaten we aan, daar ben we hier. Ja, dat is een beetje mijn eigen schuld, want ik zei een paard in de gang vind ik altijd wel leuk. Dat doe je, maar ik denk nou maar we direct mee komen. Wat is dit voor merk? Dit is een Shetlander van 4 jaar oud. En hij is super maak, of net? Hij is hartstikke de maak. En we hebben hem voor het karken. En dat gaat al heel best. Nou, super leuk. Vies dat ik mooi? Nee, Ik denk wat onder de indruk. oh, misschien net een hap uit de microfoon nemen. Dat valt mij, ja, hij is maken zo. Maar je hebt het voor het karken? Ja, klopt. Wij hebben altijd voor het karken met de band. Nou, dat vind ik geweldig. Ja, want je kan je net oprieden, hè? Nou, voor u is wat ik natuurlijk, maar wij wonnen er al beleren voor de band onder het zadel. Maar dat ben we nog mee begonnen. Wat leuk. Wat bist ook lief, hé. Ja, nou wat leuk dat je me mij nam. Hoe ben je in je kaam? Wij hadden de auto boeten en gewoon op... Ook precies op de achterbank, maar... Nou, dat krijg ik nog net. Wij hebben 2 auto's, daar staat erop. Oh, gelukkig, gelukkig. Ik denk, hoor, zo'n pony op de achterbank, dat is ik al wat. Nou, wat leuk dat je... Wij moesten niet meekomen. Wij komen uit Zwaarboskwaai. Dus, tegen bij de Weststraat, zeg maar. Oh, dat valt naar mij, toch? Ja. Dan hoorde die net zo lang in de auto. Nee, hè? Nou, wat leuk. Heel het applaus voor de pony. Jo, maar je lekker ergens zitten gaan. Stal hem maar ergens hier in de hoeken, daar. Ja, of bij... Oh, hij maakt bij drumstel, Jerkje. Ik ben net... hij kan nog net drummen, dus dan mag je dat even voor doen. Nou, dat let ik lauwer aan de professional hoor. Maar zie ik je mooi een plakje voor hem. Hey. Leuk man. Denk om mijn Chen. Nou, dan hier staan maar een paard in de gang. Ik kom weer om bij die Kees. Heeft ik een verskoeren hinder? Die heb ik net zei. Ja, hop, hinken, zeg je dat nevens mij. Maar die weet ik zo even net. Ik heb wel een verskoer en een pauw. Dat wil ik wel even jaren, als dat goed vies. Vind ik helemaal goed. We gaan rustig terug. Nou ja, wat ik heel aardig vind is dat in verskes dat bisten en meesken hebben een heel soort van elkaar. En dat je op zich gaat naar van hoe kan het nou dat je een bist en een mees staat dicht op elkaar, dat die gevoelens soms hetzelfde binnen. En dat meesken haar soms misschien wel een bist vielen, als ze dat zeggen. Nou, ik ben benieuwd. Hoe heet het veske? Liedje van een pronkpaal. Yes, door mij, sjors door mij. Wie ben ik te jaren? Sjors mijn mooie vjeren. Ik ben een paal, mooi in het blauw. Sjors door mijn eigen, echte blauwe eigen. Oh, die mooie kleurtjes, jou een kik. En dat ik stiekem, poepoe, dat ben ik. Wat ontzettend schattig. Ja, nou ja, het is schattig en ik mooi liedje boodschap. Ja, nou echt heel erg mooi. Moest dus nog iets jaren toch? Ik ken je nog wel wat jaren litten, zeker ken ik je dat wel. Een versje wat ik heel bekend is dit. Bisten, ben je mal gekleerd? Dat is uw huid. Dat is uw huid. Draaien los. En dat is het heerlijke zin. Oh, die hebben dit al. Ja. Kom maar ook gezellig want dat ben je, hè? Zeker, ja. Tokke, tokke, woef, woef, kwek, kwek, mine, min, titerittereert, het muziek zet in. Knieën en douche, oer het paard. Koude
misschien wat we die nog even aan. Heeft hij nog op papier? En dan wil ik wel dat iedereen even heel goed steen gaat en even heel goed mij doet. Dus dat iedereen nog 1 keer even steen gaat. En nog 1 keer eventjes het papier erbij pakt. Dan geven we nog even deze mij eraan. Even een vraag, wat zou het een hin? Tok. Tokke, wat zou het een hoen? Woef. Tokke, woef. Wat zou het een oin? Kwek. En wat zou het een knien? Minemin, ja dat zou hij net, maar ja, dat doen we dan. Dus tokke, woef, kwek, minemin. Nou, moeilijk en het wijzen. Tokke, woef, kwek, minemin. Tieteriteriet, het muziek zet in. Tokke, woef, kwek, minemin. Tieteriteriet, het muziek zet in. Alle keer. Tokke, woef, kwek, minemin. Tieteriteriet, het muziek zet in. Nog een keer. Tokke, woef, kwek, minemin. Tieteriteriet, het muziek zet in. Dat keer luider. Tokke. Nog een keer. Tokke, woef, kwek, minemin. Tieteriteriet, het muziek zet in. Knieën douche op het pad. Koude stutten slaan de maat. En tokke, woef, kwek, minemin. Tieteriteriet, het muziek zet in. Kees de kik, het kwek, zijn heers. Koentje bijke blaft hem. Komt-ie! Tokke, woef, kwek, minemin. Tieteriteriet, het muziek. Laatste keer! Tokke. Applaus! Kees van der Meer, dankjewel. Oké. Wij gaan naar een dichteres en die staat bij de banner aan de andere kant. En dat is Janneke Spoelstra. Een heel groot applaus. Ja, ik lees 3 gedichten voor. Het eerste gaat over hin. In de tussentijd in het hinnenhok. Glied ik uit en voel mij sliept zien door. Kwam bij, nieuwsgierig zitten ze mij aan te zien. Wat dochst je hier, zijn de hin? Du bist geen wanne en geen hin. Wat mast du hier, zei wanne? Du kerkelt net en kruist net. Maar ik ben hier al, zei ik. Breng wat, vernuiver je me je aaien. En het wezen van wanne en hin. Het tweede gedicht, dat, de AVOEK die brengt me kwarten een boekje uit van Leer je hond Fries. Nou, die van u die kennen het al. Die leert zijn hele leven al Fries. Daar gaat het gedicht door. Frieske les. Zitten, lezen, blauwen, plat, je komen. Naast, draaien, raalje, bal, vangen, kiepke, innehoorn, pootje, orenpootje. Wachtje, lekker eten. Nee, net springen, achteruit. Pak de riem maar. Net zo loeken. Maar even pissie. Schieten, jongen. Ben er muskes? Pak ze. Waar is die bonkje? Rond ze om de bank, om de tafel. Orenkant om. Nog eens. Is mooi. In de auto. Zullen we de kranten ophellen? Breng maar in een huis. Los. Op het huis passen. Denk erom. Uw huis in kennis van het Friesk is groter als die van mannen in deze provincie. We dwingen hem net. Houden enkel brokjes voor. En het laatste gedicht, dat gaat over nevens mij de gelukkigste besten op een wereld. Ze leef je net zo lang. Flinters op een bosplaat.
De noordenwind flapt ijzig oer het duin. Maar in het zuiden triljend de slink. Flinters op een bosplaat. Hoegeneerd en neer naar hinnen. Wij spelen aan bij Heartbreak Hotel. En op genderneutrale huskes terug. Jongens knikt de jonger als koer us nog. Wij lienen hem het eer en longer je naar de dochter. Kom een grif weer. De veerboot biedt bij elke slag van het eiland wederblik. Skomkop, skittering en wolk verdwijnen als wij. Dank u wel. Janneke Spoelstra, dank je wel. We gaan eerst even naar je filmpje, want we hebben het gehad over huisdieren. Maar we gaan het nou even hebben over beesten die ik echt aan het werk binnen. En dan gaan we even naar een filmpje. Ik heb onderzoek gedaan of er een hond in een zorgcentrum, of de bewoners daar behoefte aan hebben. Het is gewoon een superleuk onderwerp. Dit onderwerp raakte me gelijk. Ik heb zelf een eigen hond en daarbij heb ik een cursus gedaan. Helemaal geschikt voor de doelgroep. Ik neem haar gewoon mee tijdens mijn werkzaamheden. Goedemiddag. Fem, kijk eens wie daar is. Wie is daar? Hallo, oh daar ben je al, hè? Oh ja, nee, hallo. Ik help de mensen in de kleding, ik zet een kopje thee, ik breng ze naar het restaurant. En daarbij neem ik de hond mee. En daarbij komen leuke effecten eigenlijk. Ja, mensen krijgen herinneringen van vroeger. We hadden vroeger zelf toen ik nog jong was, 8 jaar, hadden we een herder. Mensen brengen ze bij elkaar om samen een kopje thee te drinken. Doordat de hond eigenlijk mee is gegaan. En af en toe gooien ze even een balletje weg voor de hond, die haalt hem weer op. Ondertussen heb je dat de motoriek voor de bewoners ook wordt gestimuleerd. Ook mensen die eigenlijk liever niet meer lopen over de gang. Nou, krijgt Fenna de hond de zorgvragers weer over de gang. Dus ja, eigenlijk is het gewoon fantastisch. Proberen we nu elke dag als ik aan het werk ben de hond mee te nemen. Nou, en de mensen maar lekker van laten genieten. Als ik Fenna mee heb naar onze bewoners of zorgvragers, die mensen worden zo blij ervan. Fenna kan ook best wel veel kunstjes. En zo kan ze bijvoorbeeld keukenkastjes dicht doen. En op dat moment als ze dat doen, dan vinden die zorgvragers dat zo geweldig. Ja, en dat brengt hun natuurlijk een lach op hun gezicht. En daar worden ze gewoon heel blij van. Ja, supermooi. En nou wilde de grap dat Femke hier is. Ja. Hoi, welkom. Dank u wel. Daar mag best even voor geklapt worden, dames en heren. En je bent niet alleen? Nee, zeker niet. Nee, ik heb Fenna meegenomen. Dus. Ja, die zit hier mooi op het blok gaan zitten. Ja, zeker. Jij hebt dus een soort hulphond, is het? Nou, het is niet echt een hulphond, maar het is een soort maatje. Hoe ben je hiermee begonnen? Nou, voor mijn opleiding verpleegkundige moest ik onderzoek doen. En ja, dan zit je denken, wat voor onderwerp ga je doen? En toen heb ik het eigenlijk zo bedacht. Ik denk, als ik nou een hond meeneem naar de bewoners waar ik toen werkte. En kijken van, nou, wat is de reactie daarvan? En op die manier is het een beetje gaan lopen. We moeten even een tikje naar rechts, hoor ik. Oh. Dus dat doen wij. Want je bent er zo dus mee begonnen. Kan elke hond dit? Want hoe wist je dat ze geschikt was? Nou, ik heb zelf mijn hond zeg maar vanaf pups af aan opgevoed. Nou, samen met mijn man natuurlijk. Maar, en op een gegeven moment had ik een keer een vergadering en dan heb ik een keer meegenomen. En toen dacht ik, wat reageert ze eigenlijk goed? En de mensen reageren heel leuk en enthousiast op de hond. En toen dacht ik, ik ga er gewoon wat mee doen. Dus op die manier is het een beetje ontstaan. Ja. Want waar werk jij? Nou, toen werkte ik in Frittemhof in Sneek. Maar inmiddels ben ik van baan gewisseld. En daar is het niet zo ideaal om een hond mee te nemen. Dus helaas is dat wat van het filmpje alweer 1,5 jaar geleden. Maar af en toe als ik er nog eens kom, dan kan ik haar altijd meenemen. Ja, en zou je nou vinden dat dat huisdieren in de zorg, dat een vast element moet gaan worden? Ja, het zou echt fantastisch zijn als op deze manier, hoe ik het nu gedaan heb, dat het meer zou komen. Alleen, het is heel lastig om het te realiseren uiteindelijk. Want je moet een geschikte hond hebben, je moet degene die de hond begeleidt, moet geschikt zijn en de mensen moeten het leuk vinden. Dus
het zijn wel veel punten waar je eigenlijk aan moet voldoen. Ja, wat moet de hond ook nog op cursus? Nou ja, dat is wel het meest geschikt. Maar ja, uiteindelijk heb ik dat niet gedaan. Maar dat is ook een beetje karakter van de hond. En dat is gewoon een combinatie. Was het gewoon een goed, gewoon geschikt, zeg maar. Ja, alleen ja, om echt cursus, ja, dat is wel verstandig. Ja. Ja, maar ook dat hij gewoon zich sociaal gedraagt, neem ik aan. Ja, de gehoorzaamheid moet wel. Je moet wel weten wat voor hond je ergens neerzet. Ja, dat moet niet uit de hand lopen. Nee, want ik neem aan, het ene ras is ook geschikter dan het ander. Wat is dit voor ras? Dit is een border collie, officieel een schapendrijver. Maar ja, dit wordt nu op een andere manier ingezet. Ja, maar deze hond wil wel werken, zeg maar. Dat bedoel je? Ja, deze die kijkt je de hele dag aan van wat kan ik voor je doen. En als ik haar dan toen mee had naar het werk, dan keek ze me ook de hele tijd aan van nou, wat ga ik voor je doen? En nou ja, dan gingen we weer ergens naar binnen en dan kon ze daar weer even een kunstje doen. Dus het was voor haar echt een sport eigenlijk. En wat merk je dan aan de bewoners? Hoe uitzicht dat dan? Want ze worden heel erg blij, zeg je. Ze voelen zich, nou, ik denk dat ze er even kunnen knuffelen. Maar hoe uitzicht dat? Ja, nou, ik had ook dementerende mensen. En soms was het heel lastig om ze in de kleding te krijgen. En dan liet ik soms eerst de hond erbij. En dan waren ze helemaal ontspannen. En dan waren ze op een of andere manier gewoon relaxed geworden. En dan kon je ze goed helpen. Dus ja, uiteindelijk heeft het meer profijt van alles. Ja. Dus meer honden in de zorg? Dat is wel de conclusie, ja. Hopelijk lukt dat, maar wie weet. Hè? Nou ja, dat is wel een mooie droom voor in de toekomst. Ja. Voor nu heel veel dank voor jullie komst en heel veel succes. Dankjewel. Dankjewel. En wij gaan verder. Kom erbij. Je krijgt ook een microfoon. Met de volgende dichter. En die heeft een filmpje. En dat is op het scherm. En daar gaan we eerst naar kijken. En daarna gaat Nicole van den Berg een gedicht voordragen. Hallo allemaal. Dit was mijn favoriete dierenfilmpje. Hij was er ook als 2 uur durende versie en als 10 uur durende versie. Dus het was moeilijk kiezen, maar uiteindelijk heb ik toch maar besloten om eentje van 30 seconden te doen en ook nog een gedicht voor te dragen. Het gedicht is eigenlijk een ode aan de belangrijkste hond in mijn leven. Dat is mijn eigen hond. Hij heet Yuko. Het is een Friese stabij van 5 jaar. Hij is niet zo heel slim, maar wel heel lief. En het is eigenlijk wel een beetje mijn baken. En dat is ook de titel van mijn gedicht. Baken. Sinds deze zomer lekt mijn koelkast. En daardoor sta ik iedere ochtend in een koud plasje water wanneer ik melk pak voor de pap. Niets erger dan natte sokken. Behalve mandarijnen met pitten en blauwe brieven misschien. Of helemaal onder in de afwasbak, keer op keer, altijd weer, een vergeten lepel. Precies op het moment dat ik denk dat ik klaar ben en nu eens alles goed komt. Mogelijk ook erger. Gebrek aan serotonine en geld, gebrek aan discipline, gebrek aan nabijheid, gebrek aan fucksen om te geven en lust om te leven. Snel een grap op Facebook, hartjes smijten op Insta, ongeluk zwelgen op Reddit en hopsa, weer te laat naar bed. Het doucheputje loopt niet door, de toeslagen zijn te laat. Helaas geen contractverlenging, weer een lekke band. En nog steeds geen boek geschreven. Heel de tijd gaat het door en door en door en door. Maar soms kom ik thuis en lig ik naast mijn hond op een kleedje op de grond. Dan leg ik mijn hoofd op zijn buik en ademen we in en uit. En in en uit. En in en uit. Soms blaft hij. Als je tennisbal te groot is voor je mond, baas, dan is het simpelweg niet jouw tennisbal. Dan zeg ik, bravo Yuko, en geef ik me eindelijk neer. Hij is een baken voor 2 brieke bazen. Niet meer samen, maar toch best oké. Want de hond zal rennen, vliegen, graven, kluiven, slapen. En alles mag misgaan, instorten, kapot en met ducttape gemaakt.
zolang ik kan zeggen, maar met mijn hond, mijn lieve lietse hoentje, is in elk geval alles helemaal goed. Nicole van den Berg, dank je wel. En wij gaan even naar het podium, want daar staat Jacco de Boer. Ja, en ja, Jacco, ja, dieren jongens. zijn soms helemaal niet zo leuk. Nee, ik vind het toch even een reality check dwaamatten, want alle dieren zijn natuurlijk leuk en fantastisch en super aardig en zielig en wat geholpen worden. Maar beesten ken ik enorme assholes wezen. Dus nou even een lieds blokje dieren die het assholes binnen. Ja, het eerste plaatje. Sje. Jij er. Deze buffel rint gewoon zijn eigen been opzij, zodat de wolven eten dat been op. Ja, dat is natuurlijk een enorme asshole-streek van deze bison. Ja, de volgende asshole. Vlinders. Ja, zij krijgt nog een mooi gedichtenroer. Dit ben vlinders die eten een derde visk. Ja, sorry jongens, reality check. Heel Vlinders gezellig. ben net alleen nog schattig. Volgende. Ja, dit is een parasiet. Ja, en die wennet in het erg van de kikker. Ja, dat is ek een beest. Ja, de natuur is gewoon verschrikkelijk. Metal zelfs. De volgende. Ja, dit is een tapier. En de tapier staat bekend als de meest effectieve verkrachter in het dierenrijk. Want als de tapier één keer deze piemel naar binnen werken had, kan het vrouwtje die op geen enkele manier meer eruit krijgen. Dus ja, die zit dan echt letterlijk vast. Dat is dus de tapier. Zo, hupsakee. Volgende. Ja, soms ik in het dierenrijk ben beesten er net helemaal uit waar het nou dominant en onderdanig is. Dat zie je weer. Dan zou misschien. Nee, ik net. Nou, dan toch misschien weer sa. Ja, nou. Ik ga jet, ze ben nog steeds bezig om dat u te vinden. Ja, de volgende. Ja, er is natuurlijk maar één beest op de wereld wat de allergrootste klootzak asshole is. En dat binnen katten. Een kleine compilatie. I was scared of pretty girls and stop. You fucking asshole, get off! God damn you, cat! Oh! My fire? Move! Ah, crazy! Ow! Ow! No, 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 no! Get no, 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 eh? Inderdaad, katten bin assholes. Toch weer naar het cute nou. Misschien wel de best geklede vrouw van Lauwert. Maar een bijdrage aan de Marineboom. Doe hartstikke een filmpje mij, hè? Ja, dat zijn eigenlijk al je foto's van Kootje. En Kootje is mijn autistische kat. Ja. Daar ken ik niks van doen. En ik hou heel bot van Kootje. En dit gedicht hoor. Zullen we de foto Shen te taggen, mijn gedicht? Ja, want dit is dus Kootje en die gaat altijd naar boeten. En dan na 12 seconden denkt ik, kut, verkeerde keuze. En daar heb ik ongeveer 20 foto's van. Dus ik heb iedere keer Shen dat the face of regret is dit. Ja, een soort Brexit-kat. Ja, ja. Ik wil naar buiten. Ik wil naar buiten, want Kees gaat naar buiten. Ja, maar het regent, Kootje. Ja, nee, ik wil naar buiten. Ik wil naar buiten, ik wil naar buiten. Doe de deur open, ik wil naar buiten. Verkeerde keuze. Ik wil naar binnen. Ik wil naar binnen, ik heb spijt. Ik wil naar binnen, ik wil naar binnen. Hallo, ik wil naar binnen. Heb je wel gezien, al die vogels buiten en er waren auto's en andere katten. En weet je wel hoe koud het was en mijn pootjes waren helemaal nat geworden. En toen dacht ik ook nog dat er niet meer naar binnen kon. En er zit iemand op mijn bank. Ja, ik weet wel dat er andere plekken zijn, maar dat is mijn bank. Er zit iemand op mijn bank. Er zit iemand op mijn bank. Nee, ik wil niet op je schoot. Ga eraf, ga eraf. Hallo, ga eraf. Waar is de wollen deken? Waar is de wollen deken die altijd hier ligt? Waar is de wollen deken? Wat is dit voor stofje? Ik kan hier niks mee. Waar is de wollen deken? Waar is de wollen deken? Oh, hij was nog niet uitgevouwen. Ik wil naar buiten.
Ik wil naar buiten, want Kees gaat naar buiten. Ja, maar het sneeuwt, coach. Ja, nee, ik wil naar buiten. Ik wil naar buiten, ik wil naar buiten. Doe de deur open, ik wil naar buiten. Verkeerde keuze. Heb je gezien dat het helemaal wit was en dat er allemaal vreemd spul uit de lucht komt en er kon er niet voor schuilen. Niemand deed het raam snel open. En wat is het voor spul? Het zat aan mijn pootjes en iemand eet uit mijn bakje. Ja, ik weet dat er nog een bakje staat, maar dit is mijn bakje. Iemand eet uit mijn bakje. Hallo, iemand eet uit mijn bakje. Iemand eet uit mijn bakje. Doe er wat aan, doe er wat aan, doe iets. Het is maandag. De vuilniswagen komt eraan, want het is maandag. De vuilniswagen komt eraan en ik moet hem wegjagen. Het is maandag en ik moet hem wegjagen. Het is maandag en ik moet hem wegjagen. Het is maandag. Ik wil naar buiten. Ik wil naar buiten, want Kees gaat naar buiten. Ja, maar het vriest, coach. Ja, nee, ik wil naar buiten. Ik wil naar buiten, ik wil naar buiten. Doe de deur open, ik wil naar buiten. Verkeerde keuze. Heb je wel gevoeld hoe koud het was en dan waren andere katten. Mijn vachtje is er helemaal niet klaar voor. En Kees deed alsof er niks aan de hand was, maar niemand deed de deur open. En ik zit op mijn safe spot. Ja, ik weet dat het maar de onderkant van een stoel of een krukje is, maar er zijn anderen en ik zit op mijn safe spot. Ik wil niet gezien worden, maar wel zien. Ik zit op mijn safe spot. Can't touch me. Ik zit op mijn safe spot. Ik wil aandacht. Geef me aandacht. Kijk hoe lief ik ben. Ik ben lief, hè. Kijk hoe lief ik ben. Nee, geen fysiek contact. Ik wil naar buiten. Ik wil naar buiten, want Kees gaat naar buiten. Ja, het is mooi weer, hè, coachie? Ja, ik wil naar buiten. Ik wil naar buiten. Ik wil naar buiten. Doe de deur open. Ik wil naar buiten. Beste keuze. Annemarie Lindeboom, dank je wel. Ik ga ook even dit hoekje in, want wij komen bij de volgende gast. Gasten, moet ik zeggen. Ja. Titus Simonsma, welkom. Simonsma, welkom. Ja. Hoe heet de hoen? Hoen heet Ferro. Ferro. En wat doet Ferro eens? Ferro die helpt mij in het veld. Ik ben jager in mijn vrije... Ik kom erin bij zitten, ja, want dat praat wat makkelijker. Ferro moest downlezen, dus die bloot ik lezen nou. Ferro die helpt mij in het veld. Ik ben jager. En op het moment als ik een einsketten heb of een goes, er zijn heel veel goezen in Friesland. Mijn bovenbeen is ik lekker. Ik geloof het, ja. Hij roept heel goed. Maar, dus die helpt de goes van mij op. Ja, want je zit er dan de goes en dan met die, nou hoeveel met die dan het veld in? Nou, soms wel 5, 6, zo'n 100 meter, dat maakt er net zoveel uit. En dat kende net direct. Hè, deze hoen is nog maar jong, hè, dus ongeveer oorlier. Wij trainen hoen eerst met dummies. En ik ga een PMI-naam, dan kan je een beetje zien wat het is. Het is vrij zwier, van hem, dat is een aardig zwier. Oh ja, dat is wel een beetje einig. Nou, nee. Of is dat dan net einig? Daar komen we op. En in het wetter maakt er bijvoorbeeld ik een eind op helje. En deze druwt. En omdat hij op het wetter druwt, kan de hoen hem beter zien. En zo begint dat heel langzaam, als hij een paar maand is, dat hij in de gaten krijgt van, dat mag ik eigenlijk opheljen. En hij de will to please, dat nemen ze het werkje van de baas, dat wil er enorm graag doen. Dat is het soort ras wat het is. Ja, want wat is dit voor ras? Het is een Duitse steende trier. En die steen hier ook onbekend dat ze dit graag willen? Enorme will to please. En die will to please is om voor mij te werken. Ja, en ik moet hem even aaien, volgens mij. Ja. Want je liet de hoen het dan opheljen, maar hele stomme vraag. Maar waarom haal je hem zelf net op die eind? Nou, omdat het soms kijk hoe de veert is. En dan is het handiger om, het is een apport. En dan helpt hij of zij het apport op. Dat betekent dat er nogal wat op het moment dat er een brood sketten wordt, dat is er regelmatig de hoen in zest. En je op het scherm trouwens een paar foto's van Ferro in actie. Ja. Ferro is nog net zo oud. Je vertelde Nick dat je een oudere hoen hier. Hoe lang ken hij dit wan? Zij dit wan? Nou, ik denk ongeveer, zat wij hoen inzetten, dat is 8 tot 10 jaar. Het is maar kijk hoe sterk de hoen is. Maar mijn oudere hoen die heet Fleur. En Fleur die is na 8 jaar bij pensioen. Die koert net meer aan, omdat wij met name in de winter, dan sliet een hoen enorm. Want die maakt door ijs en door de veert en koud wetter. En dan bij verzwarging wel heel goed, maar dat neemt toch een enorm soort van hoen. Ja, en hoe lang duurt het nou, want ze is oral. Hoe lang duurt het voordat ze volledig opleid binnen? Want hoeveel is ze nou? Nou, vorige week heb ik in Duitsland een proefroen. En die proef die is heel goed slagen. Een proefroen? Een
proef, een prüfung. Ik ben in Duitsland geweest om een hondenproef te doen. En hoe gaat dat in zijn werk? Want ik denk dat je meestal zit te denken, hoe gaat dit? Nou, ik heb wel eens een voorbeeld, Jaan. Op een gegeven moment moet een hoen, op het moment dat ze een einsketten heeft, dan moet een hoen de eind ophelen. De eind bloedt net altijd lezen, die waait soms wel door de wien, een beetje fort. Dat ga je net altijd in de gaten, of die waait onder de rijter. Op het moment dat je gebruikmeidje van zo'n hoen, die had een enorme goede noos. En die noos, het is af en toe verbazingwekkend hoe dat gaat. Dan stuur je de hoen apart over water. En dan zwemt hij in dit geval iets van 60 meter vooruit. En dan roept hij in een noos dat er de eind in de noos had. En dan zwemt er die eind op en dan helpt er die van mij op. Ah, oké. Dus dan ben ik nog gewoon heel goed en heel scherp. Een soort... Je voorstellen dat als je mij eind aan het jagen bent of gozen, dat je op een gegeven moment zitten moet. Die hoen moet zitten blijven naast mij. Ja. Op het moment dat ik is van apart, dan mij die voortgaan. Nou, zo'n proef is dat ik. En dat ik vlakbij hem sketten wordt. En dat het benauwd wordt voor het zitten. En je leidt hem daar dus, of je leidt hem ervoor op. Ga je daarvoor naar cursus of doe je dat zelf? Of? Ik heb hem zelf getraind. En dan moet je voorstellen, dat is een pup. En die is nog maar een paar weken oud. En dan heb ik hem bij me. En het klinkt misschien wat raar, maar dan ga je naar de kermis staan. Of je naar station staat, waar een protte drokt is. Ik ben in Jereveen, ben ik een paar keer geweest. En toen kon ik nog rustig op het perron komen. Dat kent je in het woord net meer goed, maar dat vind ik wel jammer. Maar dan kom je een protte meestentje en dan krijg je nou ik. Had de hele jongen had er lekker rustig hier bij me lijn. En dat kende ik prima toe aan. Dat is ook een mooie training. Dus het is een prachtige afleiding hier. En dat bloedt te lezen. En nou jou ik hem geen commando's meer, omdat ik met die aan het praten ben. En dan maakt ze daar natuurlijk een broek van. Ja, want ze is nou een beetje onrustig. Zet je hele jong mooi lijn natuurlijk. Oh, en natuurlijk, ja. Ik hier er rekening mee houden, dus ik denk, ik neem af en toe een beloning mee. Ja, dat werkt ik altijd heel goed. Ja, werkt heel goed, ja. Is dit nou een dure hobby? Nou, eigenlijk moet je meer zeggen van het is een soort passie, een levensinvulling. Hè? Je bent burgers, je bent boeren, maar dan ben ik jagers. En ik werk je gewoon, dat doe ik wel. Maar daarnaast ben ik eigenlijk altijd met die jacht bezig. Is het net met de hoendentraining, dan is het wel kleidoen zitten, kleiduiven schieten. Kleidoen, dat is om te oefenen dat je als jager goed zitten kennen. Maar ik mij het op afstand, ik zal even in de gaten houden, op afstand goed zitten kennen met de kogel. Dus dat ben ik trainingen om te doen. En daarnaast ben je heel soort in het veld om te zien wat er is. Het jagen is net altijd zitten. Een jagen is ook heel soort zien wat er gebeurt. In de maaitijd eindekorn del zetten. Ik zie als er een fox in het veld is. En als er een fox in het veld is, probeer je die te bemachtigen. Dat wil net zeggen dat het slaget, want die vos maakt ik in de natuur, dat jet er ik al bij. En dat is ook heel prima. Alleen nog als er te volle binnen, als wij ze sjuggen, dan betekent het als je in je sjuggen, dan ben je er al volle meer in het veld. Dus dan betekent dat je eigenlijk wat ingrijpen moet. Ja, het is ook een soort wildbeheer dus. Ja, dat is wildbeheer, ja. En dat is net alleen nog oerdij. Dat is net alleen nog meer, maar ik 's nachts dus, met een lampen op paard om mijn vos op te zieken. En meestal ben je nou toch in een programma, had je ook weten hoeveel katten ik 's nachts in het veld sjug. Die bezig binnen met weidevogelbeheer, want ik zit nog in het bestuur van de BFVW. Dat is enorm, enorm. Dus hou de katten alsjeblieft in een huis. Zeker in de maaitijd, maar luister ik hierin in het veld. Want mij is een enorme ravage in het veld. Ik wil toch even waarom naar de natuur, want je hebt het over beheer en zo. Maar hoe is het voor de hoen? Want jou leren de hoen is een soort kunstje. Dat is net heel natuurlijk, of wel? Ja, dit soort hoenen ben fokt. Die heb ik orenhoen. Ja, je krijgt een sheepdog. De kruis ik met een sheepdog met een golden retriever. Of met een retriever soort heb ik een heel soort, in jachthoendenwereld heb je dat soort hoen. Deze hoen ben echt van wetterwild. Heel soort wetterwild. En ze hebben een enorme passie. Ik heb even vregen, toen ik van dit programma vregen was. Herinner ik beesten los in de zeel. Ja, een pony. Nou, daar docht er niks mee. Maar
Katten of orenhoen, daar kan er wel op reageren. Orenhoen, dat valt een beetje mij, maar katten of bijvoorbeeld die hin van die mevrouw. Ik hou goed in de gaten dat die hin net over de tafel heen gaat. Want dan brengt ze die hin bij me. Ze biedt hem net neer, maar ze brengt hem bij me. En dan kan ik de hin weer rommel aan. En dan werd het een soort speeltje. Dat wil je leeuwen net. Nee, dat liep hem... Net een soort speeltje, maar deze hoen, deze is zo bot oudrichten op dat. Op het moment als ik gewoon wandel, ik heb ze eigenlijk altijd aan het touw. Als ik gewoon wandel, dan, en er is bijvoorbeeld een eind die net goed voortkomen kan, dan pakt ze die eind en dan brengt ze die bij mij. Ja, want ze geniet er dus wel van. Ze vindt het wel mooi. Enorm, enorm. Hoe show je dat? Wat ik zei, hè, dat is een Engels woord, maar de will to please is zo groot. Op het moment als ik mijn groene kleren ondaan, hoen die sjuggen geen kleuren, maar ik mijn groene kleren ondaan, dan is ze eigenlijk helemaal in staat van opwinding. Haarbaas begin voort. En er is eigenlijk nooit een dag dat het net gebeurt. Altijd wordt ze voort. En de jong weet ik nam dit soort dingen mee. En dit is eigenlijk niks. Het is gewoon een canvas poetsje met een hudde vulling. Met oorlog kilo, 2 kilo is dit. En toen ik dat pakte, toen werd het enorm zo van, nou, we beginnen het werk. De teleurstelling dat ze hier nou zo zitten met. Wat zielig. Ik wil je hem heel hartelijk bedanken voor je komst. En Titus en Ferro natuurlijk. Een applausje. En dan gaan wij terug naar het podium, want daar staat een dichterkleer. En dat is Peter Vermaat. En dan mag ik wel even heel hard verklapt worden. Ja, men heeft mij gevraagd om 2 gedichten, 2 sonnetten. En die zijn geïnspireerd op Franciscus. 4 oktober is Werelddierendag. En dat hebben we eigenlijk te danken aan Franciscus van Assisi. Een van de weinige westelingen die oog had, namelijk voor de natuur. Die met een wolf sprak. En tijdens zijn leven ging al de mare de ronde dat hij met vogels kon spreken. Het was een kunstenaar. Hij staat aan de grondslag ook van de Italiaanse poëzie. Het eerste gedicht heet De Minstreel. Hij trok met lege handen door de velden. Zijn lijf, een ezel onder hemelklanken. De minstreel zong. Zijn lichaam werd tot tong. Hij sprak tot vogels die hem vergezelden. Hij danste graag, was een en al beweging. Hij nam een stok, een snaar, verbeeldde zich een violist. Hij juichte, huilde, zuchtte en uit zijn dak vergat hij zijn omgeving. Hij vierde zijn bestaan, vond vreugde niet in geld of grote dingen, maar in vuur en water, zon en maan. De bloemen om hem heen, de leeuweriken met hun lied. En vroeg men naar zijn inspiratiebron, dan zweeg hij als melaatse, wind of zon. En het tweede gedicht heet De Vogelpreek. De mond vol over duistere middeleeuwen zijn wij verblind door het zelf ontstoken licht. Beroemen ons op taal en brein, de oren dicht voor het fel en verontwaardigd schreeuwen. Wat leeft, kent angst en pijn, elk op zijn wijze, en hunkert naar een nieuwe dag. Het wenst geen maaltijd, proefkonijn of jas te worden. Schuw kijkt het om zich heen, kan nergens blijven. Maar lang geleden sprak een middeleeuwer, hij wel, de taal van dieren, wolf en lam. Hij preekte tot de vogels, leeuwerik en kraai. De duif van vrede voelde zich begrepen door een postmoderne man. Geen meesterheer, maar broeder nederig. Dankjewel. Nog één opmerking. Ik heb over Franciscus een theatervoorstelling gemaakt. Maar morgenavond in Huizum, op cultureel podium, dus in de Dorpskerk van Huizum, speel ik een andere voorstelling, namelijk over Slauwerhoff. Ik vertel in een 2 uur durende voorstelling zijn levensverhaal
met 16 poppen en een masker in mijn eigen lijf. En wie nog niks te doen heeft morgenavond om 8 uur, Dorpskerkhuizen. Genoteerd. Peter van Maat, dankjewel. Ja, dit hier een best wel lange cute overload van al je beesten. We kregen zelfs nog een pony op visite. Ja, een paard. En dan ga ik je er zelf om vregen van met je bij een beetje van Friesland. Volgende keer maar eens vreeg je om €1 miljoen. Ja, nou ja, waar weet. Misschien komt dat dan ook nog binnen. Van de meest die hier binnen, oerop ben knuffels om je heen. Ze zitten op de planken op tafel. Jim, mij alle zo volle mogelijk knuffels meenemen hoe is at je hem wollen. Ziek je de mooiste eruit? Ik kan neem je 100 mei. Dat is geen probleem. Dus ziek je ze uit, verover ze, pak ze, neem ze mee. Wij zijn er oren wieken weer. Ja, dan ben je er. Met het water- en klimaatdebat. Nou ja, als er iets te oude wieken, ik bijvoorbeeld spelen in Friesland onder de boeren is wel, ja, wat moet er nou eigenlijk gebeuren? Wollen we een beter klimaat hebben? Moeten de boeren het waan? Moet de industrie het waan? Of moeten we dat alliërt waan? Oren wieken ben mensen uit alle hoeken en gaten bij u te gast. Marianne bedankt. Jacob bedankt. Gasten bedankt. Gasten bedankt. Kijkers bedankt. Onthoren wieken. Onthoren wieken. Onthoren Bedankt wieken. en ontjen. Hoi. En pak de knuffels. Nee jongens, met z'n het lezen.